Eigenlijk alles wat te maken heeft met computers, internet, mobieltjes. Ja. Mijn vakgebied. Ik ben vandaag voor 100 dagen, 100 banen IT Security Consultant bij KPN. Leg dat je oma maar eens uit. Niet te doen. Hi. Hi. Ik ben Onneke. Hi, goedemorgen Wouter Zijlstra. Leuk dat je er bent. Vandaag ga je mee met ons als Security Consultant. Oké, laten we eerst even een kopje koffie drinken. IT Security Consultant, waar houdt het precies in? Ja, wij helpen onze klanten omtrent het beveiligen van hun ICT-omgevingen. Mm-hmm. Oké, en IT? Wat staat er precies voor? Information Technology. Eigenlijk alles wat te maken heeft met computers, internet, mobieltjes. Ja. Mijn vakgebied. Om de risico's in kaart te brengen van een ICT-omgeving hebben we zo'n afspraak met de klant. We gaan kijken welke risico's er zijn en die gaan we voor ze in kaart brengen. We hebben al eerder met elkaar gesproken en we zouden het vandaag hebben over de impact en de invloed die nieuwe wet en regelgeving heeft op jullie ICT-omgeving. Je geeft aan dat als organisatie adequaat beschermd moet zijn. Wat is dan zo'n adequaat bescherming? Het vervelende van de nieuwe wetgeving is dat er niet exact staat omschreven welke maatregelen je moet nemen om te voldoen. Maar je moet adequate maatregelen nemen. We gaan een aantal interviews afnemen. Door middel van die interviews gaan we dus daadwerkelijk kijken hoe processen zijn ingericht en of dat aansluit bij hetgeen we uit interviews halen. Nou, Lonneke, dit is het eerste interview. Dus we gaan nu even kijken. Dit is... Zo, Lonneke, dit is het. Zeker moeten we vaak de gegevens van een patiënt met andere artsen delen en dat doen we dan via de mail bijvoorbeeld. Ik weet toevallig als verloskundige dat dat niet mag. Je mag geen beveiligde gegevens van patiënten via de mail versturen omdat dat heel onveilig is. We hebben nou die interviews gehad, dus die moeten we nu gaan vertalen in een overzicht dat we met de klant kunnen gaan bespreken. Dus prioriteit stellen, acuut stoppen met patiëntgegevens mailen en de onderbezetting aanpakken. Ja. Vandaag IT Security Consultant. Wat heb je meegemaakt en welke vaardigheden denk je dat goed passen bij het beroep? Nou, je moet je natuurlijk heel erg inleven in de klant, ook klantgericht zijn. Elke klant komt natuurlijk met een andere vraag. Daarnaast moet je resultaatgericht zijn. Dus je gaat naar een bepaald resultaat kijken. En natuurlijk affiniteit met IT. Heel erg bedankt voor vandaag. Ik vond het superleuk. Ja, graag gedaan. Geef een knuffel. Ja. En we gaan er vandoor, denk ik. Ja, is goed. We gaan. Yes.